Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Nou, fijn dat u weer kijkt. We zijn van een bijzondere plaats, de Gemeenschappelijk Hof van Justitie. Heeft te maken met een zaak waar ik u later dadelijk meer over ga vertellen. Geloof na een dubbele aardbeving gisteravond. Het dodenaantal in Venezuela is opgelopen naar 164 en de staat La Guaira lijkt het zwaarst getroffen. Er kwam iets na 6 uur, kort na elkaar, 2 zware aardbevingen hebben plaatsgevonden met 7,2 en 7,5 op de schaal van Richter. En ook in Curaçao en Aruba werd de schade gevoeld. Sommige mensen voelden de schok. Bijvoorbeeld in het ziekenhuis was ook duidelijk dat sommige dingen bewogen. Maar zo erg als in Venezuela is het hier gelukkig niet geweest. De situatie wordt in de gaten gehouden. Het crisisteam van Curaçao heeft laten weten dat alle mensen, alle Curaçaoënaars die momenteel in Venezuela zijn, zich kunnen aanmelden. Ze kunnen zich online registreren bij de informatieservice van de Nederlandse ambassade. En dat gaat via Informatieservice Nederland wereldwijd. Daarmee kunnen ook informatie worden opgevraagd over familieleden. Op dit moment is minister Charlon Hato de verantwoordelijke bewindspersoon voor crisis- en rampenbestrijding. Hij houdt de situatie in de gaten en heeft ook overleg met het crisisteam. Een van de eerste zaken die op Curaçao na de aardbeving, nadat die was plaatsgevonden. Een van de eerste dingen die op Curaçao werd meegedeeld is dat er geen tsunami-gevaar was. Daar waren veel mensen bang voor. Dat gold wel voor andere landen in het Caribisch gebied. Het is gelukkig meegevallen, maar het tsunami-gevaar was hier niet. En Mike Eman gaat in op de aardbevingen. De premier van Aruba, Mike Eman, heeft laten weten dat Aruba klaar staat om humanitaire hulp te bieden. Dat gebeurt na de 2 verwoestende aardbevingen. Aruba heeft haar bereidheid uitgesproken om op elke mogelijke manier humanitaire hulp te bieden. Eman heeft contact opgenomen met alle partners binnen het Koninkrijk en zij hebben zich direct beschikbaar gesteld om Venezuela te ondersteunen. Eman benadrukte dat de komende 48 uur van doorslaggevend belang zullen zijn voor het redden van overlevenden die mogelijk vastzitten onder de ingestorte gebouwen. Dan gaan we naar heel ander nieuws, het WK voetbal. Persconferentie van Dick Advocaat en Tahith Chong gisteren, die lieten weten dat zij klaar zijn, dat Curaçao klaar is voor de wedstrijd tegen Ivoorkust. Het wordt een grote uitdaging, maar ze geloven beide dat Curaçao een sterke tegenstander zal zijn. En de advocaat benadrukte dat de belangrijkste les uit de wedstrijd tegen Ecuador is dat Curaçao kan concurreren met teams van wereldniveau. Volgens hem wacht opnieuw een zeer intensieve wedstrijd, maar het doel blijft om een resultaat te behalen. Volgens de advocaat zou Curaçao spelen vanuit de eigen kracht en zal er worden geprobeerd schade aan te richten. Ook Tahith Chong sprak over het enthousiasme binnen het team na het gelijkspel tegen Ecuador. De aanvaller zei dat de reacties en de vieringen van de bevolking van Curaçao extra motivatie hebben gegeven aan de spelers. Economische groei zet door in monetaire unie. Dat heeft de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten gisteren laten weten. De economische groei binnen de monetaire unie zette zich voort in 2025. Zowel Curaçao als Sint Maarten realiseerden een hogere reële groei van het bruto binnenlands product dan in 2024. 5,1% tegenover 5% van Curaçao. Een hele lichte stijging. Op Sint Maarten groeide het met 3,5% tegenover 3%. Maar dat betekent dat 2 achtereenvolgende jaren er in beide landen sprake is van een aanzienlijke groei. De inflatiedruk nam binnen de monetaire unie af. En dat is voornamelijk het gevolg van lagere binnenlandse energieprijzen na de daling van de internationale ruwe olieprijzen. Toerisme blijft de grote economische aanjager. De belangrijkste motor achter de economische groei. En op Curaçao ondersteunden hoge aantallen verblijfstoeristen en cruisepassagiers de activiteiten in de sectoren accommodatie en voedselvoorziening. 2 barkjes krijgen tijdelijk verbod, dat melkte Extra vandaag. Het multidisciplinair team heeft maatregelen genomen tegen 2 groente- en fruitbarkjes. Het gaat om verschillende boten die de regels hebben overtreden. Ze hebben onder meer spullen meegenomen die ze hier niet mogen verkopen. En nu is er een beslissing genomen dat 2 boten 3 maanden lang niet op Curaçao mogen binnenvaren. Het betreft de schepen Francisca 1 en Fixmar. Ze kregen deze sanctie van een sluiting van 2 andere boten, de Francisca 1 en de Fixmar, die mogen 2 dagen niet aankomen. De Isabella 1 en de Mano Gio, die moeten langere tijd wegblijven van Curaçao
vanwege het overtreden van de regels. En we hadden gisteren al het bericht dat verschillende maatregelen zijn genomen omdat de barkjes spullen binnenbrengen die helemaal niet naar Curaçao mogen binnen worden gebracht. En dan gaat het onder meer over kaas en medicijnen zoals Viagra. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We zijn hier voor een hoger beroep in de moordzaak van marechaussee Toon Brood op Curaçao. We zijn bij het gemeenschappelijk hof van justitie. Op 31 mei 2024 werd Toon Brood thuis doodgeschoten. Daar werden een jaar later 4 mannen voor veroordeeld. Eén van hem, Amon Fraai, die is in hoger beroep gegaan. Hij kreeg 26 jaar gevangenisstraf opgelegd. Tegen hem was 28 jaar geëist voor betrokkenheid bij de moord op Brood, maar ook voor de dood van een 25-jarige man. Dadelijk gaat het hoger beroep en dan wordt de zaak opnieuw beleefd. Het zorgde toen voor heel veel ophef, omdat het om jonge mannen ging die alleen maar het huis binnen zijn gegaan bij Brood, omdat ze daar spullen wilden stelen. Treurige zaak en nu dus een hoger beroep. Dan gaan we weer even terug naar Amerika met het wedstrijdgevoel van Curaçao. Het leeft. Het blauwe weef is ook op Curaçao en in Amerika aanwezig. En de Curaçaose fans die deden natuurlijk iets waar ze heel goed in zijn. Genieten van een concert, feest vieren, klaar zijn voor een belangrijke wedstrijd. Kijk even naar deze vrolijke beelden. We zien hier onder meer Ray Laufer en er waren ook meer artiesten die optraden voor de fans. Die al helemaal klaar zijn voor de Blue Wave. Jump, jump, jump. Vamos a que bad girl no presente. Do we have any bad girl presente?
Awo. What you gonna do? What you gonna do? If we come for you. What you gonna do? What you gonna do? If we come for you. En dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want Amerika heeft gereageerd op de aardbeving in Venezuela. De Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken, Marco Rubio, heeft een grote, snelle en effectieve Amerikaanse reactie beloofd op de aardbeving. Er zijn verschillende, er wordt een aantal genoemd van 164, maar er wordt ook een aantal van honderden doden die zouden zijn gevallen. Amerika wil helpen. We zetten een reactie in waarbij de volledige federale overheid betrokken is. En zoals gezegd zal die snel worden uitgevoerd. De Amerikaanse ministerie van Defensie zal hierbij een grote logistieke rol spelen. En de aangekondigde steun maakt deel uit van de Amerikaanse inspanningen om hulp te bieden aan Venezuela na de verwoestende aardbevingen. En het is nog allemaal nieuws in ontwikkeling, dus we weten niet het precieze aantal slachtoffers, maar er zijn verschillende mensen gevallen. Treurige situatie en we houden het voor u in de gaten. En dan gaan we nu naar het Hof. Tot ziens. Dag.